Ja sabra hoor Pirate Bay lo de anfitrión pa e prome Curaçao Open Water Swimming organizada pa Federación Aquático Curaçao. Nós conversamos com Harry Huizers e ele dá mais detalhes de competencia aqui. Nós temos feito meta para organizar Open Water no web de novembro. Estamos jogando na Pirate Bay. E para hopi aia nós não estamos tendo evento de Open Water na Curaçao. E nós queremos organizar e nós também nós meta para den 3-4 aia nós temos 3-4 campeonato competência durante a aia. Ora nós estamos nos Islanden rond nós na Cariben, nas Nantin Caba e nós temos hopi landa do, com hopi potencial para lograr também. Por exemplo, nós temos muito mais de Sitok, landa do, Samantha Favure, com a Ghana Orocaba, na Barbados, feitelijk dos bia, bia na Sesicano, bia na Carifta. E tem hopi potencial para nós temos mais landa do, com tem hopi potencial para lograr. Pero nós mestre treinam. Nou, hoop ik ja en dat tien medo para landa para fo. Dus bia para Siman, nós tem training na Santa Barbara Beach. Nós te landa com hende die tech tame e triathlon. E tamo grupo de 10, soms 5 hende. Ku te landa hora, nós te landa 3 km para fo. Assim diferente style, just para haya condition, para landa distância. Tiki mais leuco, por exemplo, 100 meter na piscina. E aqui, ja, dus evento que estamos jogando no web de novembro, está aqui único a trobe, que nós estamos ook orgulhoso que, ja, nós estamos bezig para com sponsoring, nós estamos bezig para lagen hende bij landa en hoop je hen te enthousiast hebben. Dus we zijn nós estamos ook contente com ele. E nós também WAC kon het erbij. Or hen het Augusta, remarken dan die naam, die nós também behasi, nós die hen voor Aruba kuta bin, sombra eta internacional, kun dan por doen na staan een tiki advies, daar kan je bouwen die FINA ruling, kuta gewoon globally ruling, en ja, als je nós também organiseer een evento e. Landamento de la Manganche de Birano mais popular na Curaçao. Na Bonaire já para 19 anos acaba de swim to Klein Bonaire. Aunque em outra competência, tem vários atletas da UC para um training. Nós estávamos de presente e nós topamos com Dominique van Vuren, atleta de Sitok Curaçao, que estava de primeira dama quadrante atrás de Joost de Hollanda. Ja, we hebben de zwemmer die het eerste binnen zwom. Wat is jouw naam? Joost. Joost. En hoe ging het, Joost? Ja, de heenweg ging echt super makkelijk. Alleen terug, ja, er was toch best wel veel stroming en golfslag. Ja, dat was wel echt een stuk zwaarder dan gehoopt. Ja? Heb je ervoor getraind of is het gewoon voor de... Nee, ik heb er niet voor getraind, maar in een ver verleden heb ik heel veel getraind. Oké, zwam je? Ja. Sportzwemmen? Ja. Hier op Bonaire of in Nederland? Nee, in Nederland, in Amsterdam. Het was wel leuk, maar op de terugweg waren heel veel golven en stroming en de zon, dus ik kon niet echt heel veel zien of zo. Oké, maar het is wel gelukt om als eerste dame binnen te zwemmen. Ja. Weet je je tijd ongeveer? Nee, ik weet niet precies. Ja, het was ongeveer 20 minuten. Dat is goed. Heb je hiervoor geoefend? Ja, gewoon trainen, maar dan in Curaçao gewoon, maar niet echt heel veel buiten de zee. De eerste Open was gecanceld. Ben je klaar voor de tweede? Ja, Ja? zeker weten. Wat zijn jouw plannen voor dit jaar? Voor? Dit jaar? Gewoon goede tijden zwemmen en hard trainen en zo. Carifta weer? Ik hoop het. Open water. Ja. Hey, succes. Dankjewel.